met een nieuwe portie theater, want hier zijn Simon en Co. We gaan niet voor de agressie. Welkom bij een kort sessie Nederlands. Men spreekt van één lot en van verschillende loten. Maar het meervoud van pot, dat is natuurlijk geen Potin? Zo zegt men altijd één vat, twee vaten. Dan zal je ook zeggen één kat en twee Katten? laatst ging ik vliegen, dus zeg ik vloog. Maar zag nu bij Wiegen beslist niet Gwog. Want Gwog is altijd afkomstig van wegen. Maar is Gwog dan ook een vervoeging van vegen? En wat hoort erbij zoeken? Ik zocht, ja zeker, ik zocht. Dus zeg je nu logisch bij vloeken, ik vlocht. Ah, Wel nee, beste mensen. Want vlocht, dat komt van vlechten. en toch is ik hoog niet afkomstig van hechten. En bij lopen hoort liep, maar bij koppen gek. En evenmin hoorden wij slopen, ik sliep. Want sliep moet je weten, dat komt van slapen. Maar het fout is natuurlijk, ik riep bij rapen. En dan heb je het hier niet over bieten. Het gaat over riep, dat komt van roepen. Dus kan ik roepen zeggen, ik riep. Nu denkt u bij snoepen, dat wordt dan ik sniep. Alweer is mijn beste, maar ja, u weet beslist dat het niet komt van raden. Maar bied niet van waarin. Wel heel wat boos. Maar is, ik bied en ook, wordt dat dan ook ik bood? Ik gaf hoort bij geven, maar ja, ik laf niet bij leven. Dat is bijna zo dom als ik wat voor bij weg. En zo zegt men, wij drinken en hebben gedronken, maar echt niet wij hinken en hebben gehonken. Het is moeilijk, maar weet u, van weten komt wist. Maar zeg je nu logisch dat je vergeten vergist? Ja, juist niet zal je zeggen, want dat komt van vergissen. Maar wat is nu goed? Je moet zelf maar beslissen. Hoort bij slaan, nu ik sloeg, ik sliep of ik slond, want bij gaan hoort ik ging en niet ik goed of ik grond. En hoe mijn mannetje staat nu raden? Dat is alleen bij een kat en een kater. Hoe ziet, beste dames en heren? Uw taal is net